Vandaag is het maandag 20 juli. Ik werk niet. Ik heb nog steeds vakantie. Piet, mijn buurman, klopte vanmorgen op mijn deur. Hij nodigde me uit voor een barbecue vanavond, in zijn tuin. Hij organiseert het al jaren, elke zomer, voor de hele straat. Ik heb ja gezegd, natuurlijk. Ik ben naar de supermarkt gegaan om iets mee te nemen. Een fles wijn en een salade, dacht ik. Buiten was het warm. Eindelijk echt zomerweer, na dagen met wolken. Om 6 uur ben ik naar de tuin van Piet gelopen. Er stonden al tafels en stoelen buiten, met lampjes tussen de bomen. De hele straat was er, ook een paar mensen die ik nog niet kende. Piet stond bij de barbecue, met een schort om, alsof hij dit al 100 keer had gedaan. Hij grilde worst, kip en groenten. De geur was heerlijk. Iedereen praatte, lachte en dronk een biertje in de avondzon. Ik heb naast een nieuwe buurvrouw gezeten, Anneke. Ze woont sinds kort 3 huizen verderop. We hebben lang gepraat over het buurtleven, over Utrecht, over ons werk. Ze werkt toevallig ook bij een verzekeraar, al is het een andere. Piet vertelde een verhaal over vroeger, toen hij nog jong was en zelf in deze straat opgroeide. Iedereen luisterde stil. Hij is al 40 jaar de vaste buurman hier, zei hij trots. Later op de avond hebben we samen gezongen. Iemand had een gitaar meegenomen. Ik kende niet alle liedjes, maar dat maakte niet uit. Het was gezellig, warm, precies zoals een zomeravond hoort te zijn. Anneke gaf me haar telefoonnummer voordat ze wegging. Misschien gaan we een keer samen koffie drinken, zei ze. Ik hoop het echt. Om 10 uur ben ik naar huis gelopen. Moe, maar voldaan. Zulke avonden zijn goud waard. Gewoon buiten zitten, met de buren, zonder haast. Thuis heb ik snel mijn tanden gepoetst en ben ik in bed gekropen. Morgen ga ik fietsen, buiten de stad. Daar heb ik nu al zin in.